Alles goed? Ja! Kijk, dat bedoel ik, dat is beter, hè? Mijn naam is Thijs Kemprink. Jullie kennen mij niet, hè? Houd me zo. Nee, ik ken jullie ook niet. Ik ben stand-up comedian, cabaretier, zeg maar, nog een beetje in opbouw. Ik ben nog niet lang geleden begonnen en ik denk dat jullie ook vrijwel meteen kunnen horen dat ik niet uit Limburg kom, of niet? Ik kom uit Albergen, kennen jullie dat? Ik woon nog een paar neetjes. Nee, maar het is eigenlijk ook niet zo gek als je het niet kent. Het is hier zo'n pakweg 10, 12 kilometer vandaan, maar het is zo'n klein boerendorpje. En dan rij je zo doorheen en dat heeft heel weinig inwoners. Sommige mensen vragen wel eens, Thijs, hoeveel inwoners heeft Albergen? Ik zeg echt heel weinig, want als ik in de kroeg een rondje indoe voor het hele dorp, ben ik 8 euro kwijt. Dat is echt heel weinig, hè? En veel mensen vragen mij, is stand-up, is dit nou leuk om te doen? Is stand-up comedy leuk? Ik zeg, superleuk. Je komt overal in Nederland, ontmoet elke dag nieuwe mensen. Geweldig. Alleen het is ook wel moeilijk, hoor. Je hebt toch dat Twentse accent, hè? En ik ben er trots op, hoor. Ik had laatst een gesprek met Herman Finkes en we hebben het over Twentse accent. Hij zegt, Kemprink, hou dat erin, jongen. Ik zeg, ik kan niet anders. Ik kan moeilijk in één keer Limburgs gaan praten of zo. Dus ik ben er heel trots op, want het is wel moeilijk. Je krijgt, als je in het Westen speelt, krijg je wel een stempel op de kop. Mensen hebben een vooroordeel als ze Twentse accent horen. En dat is niet erg, maar dan moet je gewoon een beetje meer leren omgaan, zeg maar. Ik was bijvoorbeeld 2 weken geleden in Leiden. En ik speel daar heel gezellig, maar dan komt er na de tijd echt zo'n Leidenaar naar me toe. En ik heb niet gewoon een hekel aan mensen, maar dit van... Nee. Weet je wel? Zo'n pantalonnetje. Kijk, meisje, hoe lang al? Al heel leven. Heel leven. Al die 12 jaar al. Nee, dat is flauw. Wat vind je dan dat Theo Jansen weg is? Ja, vind ik wel erg. Ja, ik ook. Weet je wat dit is? Dit is voor een voetbalfans of zo.